De 20-jarige Janne Sjonger uit Moenijn is een van de 21 finalisten van de Miss Beauty of Friesland-verkiezing dit jaar. Vlak na Sinterklaas waart ze via Instagram scout. Toen was ik op vakantie in Spanje en toen kreeg ik een berichtje via Insta van een van de famkes die ik een titel had won bij Miss Beauty of Friesland. En toen ben ik daar dus op ingegaan, maar ik volgde het account hiervoor dus ik al. En een vriendinnetje van mij had varig die ik mij die in. Dus daar kon ik heel veel tips van krijgen. Dus dat zei het wat rond. De Miss Beauty-verkiezing bloot populair, zei ik in Friesland. Het is een competitie daar deelnemers vaker om meidwaan kennen. Doch stinkt Janne dat het blauwende succes benamend te danken is aan wat oors. Ik denk dat het toch social media komt. Er zijn toch heel veel famkes die het account volgen en die toch influenced worden door andere famkes die mij doggen. Zo ben ik er uiteindelijk op kamer. Daarom volgde ik het eerst al. De grote finale wordt op 6 april 2024 houden in de Harmonie in Ljouwert. Onder die tijd wordt de tussenstand geregeld bijwerken. De meest recente tussenstand waard op Menje 6 januari publiceren. Ik sta nu tweede in de categorie beauty, dus dat is echt enorm leuk. Vind ik heel fijn. Je kan zo vaak stemmen als dat je wil. En het kind tot 6 april, dus dat is nog wel even. Dus ik ben benieuwd hoe lang ik het nog op de tweede plek volhoud. Kies wel voor de winst? Tuurlijk ik voor de winst, maar het is toch op het laatste moment kan er nog van alles gebeuren. En ik ben nou heel blij dat ik op tweede plek sta en dat waardeer ik enorm. Maar je weet natuurlijk nooit hoe het rint, dus ik hoop dat het zo blijft.